Vroege vogels hadden hun symfonie gezongen. En in de verte hoorde ik een soort engelenbazuin. Schreven wit op zwart, trouw van trouw, hoe heeft het ons bevrijd? Beschaamd, vervoerd, getroost, onweer getaard. O dorsten uit te weten wie ge zijt. Wat vurig staat geschreven dat gij komt. Redden wat verloren is dat woord. Dat gij het hart. U allemaal vanmorgen hier naar deze bijzondere plaats gekomen. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt en gegeven. En laat ons hem vieren met vreugde. Het was nog donker, zo staat er. Jezus kwam God op menselijke wijze ons rakelings nabij. En die nabijheid is gebleven in de tekenen die Jezus ons naliet in het delen van brood en wijn met elkaar. Voor alle mensen zegt Jezus, ik ben het licht van de wereld. Het is een universele uitspraak die niemand wil uitsluiten en geldt voor alle mensen. Het is een uitspraak vol van liefde. Het is een troost, maar ook een belofte dat Jezus ons altijd wil begeleiden en dragen als dat nodig is. Ik ben het licht van de wereld. Alles wordt licht. Niets dan licht, overal licht. De zon is opgegaan. De dood is overwonnen. Jezus is waarlijk verrezen. Halleluja. Licht, alles wordt licht, niets dan licht, overal licht. Alles is licht geworden. Licht, licht, alles wordt licht, niets dan licht, overal licht. Alles is licht geworden. Omdat we vandaag met Pasen nog meer dan andere vieringen het mysterie van Jezus' aanwezigheid vieren. Laat ons bidden. Als uw barmhartigheid en uw trouw. Zal ik altijd zingen, Heer. En wie ik kom, slechts zal ik niet voor. In uw naam, door uw kracht. De Heer zal bij u zijn. Zegene u de Almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat u alle heen in vrede. De steppen zal bloeien, de steppen zal lopen.